Fiets je graag? Ja, ik fiets wel graag, maar ik doe het alleen nooit. Ja. Niet meer, ik fiets zelf niet meer. Ja, ik heb een scooter, dus dan gebruik je eerder de scooter dan dat je de fiets pakt. Ja, ja zeker. Zo nu en dan fiets ik wel eens. En wanneer maakt u het meest gebruik van de fiets? Nou, eigenlijk altijd als ik een eind wil fietsen en als ik zo de stad in ga. Niet heel erg, maar ik moet het als ik naar school ga. Ja. Wanneer maak je het meest gebruik van de fiets? Als ik naar school moet of naar werk. Dan kun je wat fietspaden betreft beter naar Almere verhuizen. Oh nee, ik ben echt een tukker. Ik moet in Twente blijven. Ja. En dan schijnt het dat ruim 80% van de fietspaden in Nederland te smal is. Wat klopt. Vindt u daarvan? Ja, klopt. Ja, want als je ergens fietst en vaak hebben ze fietstassen. Of er komt een tegenligger, dat is dan iemand met een scooter, scootmobiel. En dan is het vaak, vooral in het landelijk, kan het heel krap zijn. Ja. Nou, je hebt zeg maar zo'n, hoe noem je dat, zo'n fietssnelweg. Die is wel goed, dus langs het station gaat dat helemaal. Maar voor de rest vind ik wel, bijvoorbeeld bij de wegen, heb je niet een heel groot stuk waar je langs of zo kan fietsen. Ja, je hebt wel, het verschilt heel erg. Sommige zijn best wel echt iets te smal. Het ligt eraan waar, denk ik. Zoals bij de Adorpweg, als je dan naar Almelo gaat, dat vind ik het wel prima te doen. Maar soms, als je de stad in gaat, dan heb je wel eens dat je moeite hebt met iemand inhalen, zeg maar. Vooral als je op de scooter bent. En levert dat gevaarlijke situaties op? Ja. In de stad is het wel iets smaller, de fietspaden. Ja. En heeft dat consequenties voor de veiligheid, denk je? Het is wel soms dat de auto's heel hard langs je komen rijden en dat je bijna aangereden wordt. Dat heb ik soms, maar het is niet heel vaak. Ja. Zijn ze te smal, te breed of precies goed? Als ik zo kijk, dan denk ik ook wel dat sommige wat te smal zijn als de fietspaden ook zelf aan de autoweg zitten. En ja, dan heb je inderdaad wel wat risico om weer sneller aangereden te worden. Kan kloppen, maar mijn mening is gewoon dat ze wel goed zijn. Ja? Ja. En dit is ook verantwoord en veilig genoeg? Ja, te smal willen ze waarschijnlijk meer zeggen dat de auto's er dichtbij kunnen komen. Ik vind wel soms dat ze, dan fietsen met z'n tweeën naast elkaar en dan kun je ze moeilijk passeren. Dus ja, ik vind soms wel dat ik denk van, nou, het is houdt niet over. Best wel kloppen. Dus meestal zijn er geen, bij zomaar normale autowegen zijn er geen fietspaden, maar dat je het ziet. Dus het kan wel gevaarlijk zijn. Dus het mag wel iets breder. Nou ja, als er fietspaden zijn die te smal zijn, dan zou ik wel zelf daar verandering aan brengen. Ja. Maar in Haarlem heb ik er niet last van. Maar als het in Almelo wel zo is, dan zou ik er zeker verandering aan brengen. Ja, ik fiets gewoon. Ik let niet op de fietspaden. Als ik maar bij mijn bestemming kom. Ja, dan moeten ze het breder maken. Ja. Ik snap wel voor de ouderen dat dat soms lastig is als ze te snel gaan langs elkaar heen. Want ik ben ook niet een van de jongsten meer. Dus ik wil graag fatsoenlijk fietsen. En net ook weer dat ze je tegemoet komen met de telefoon in de hand. En nou, dan zien ze niks, hè. Dus dan moet jij of ik dan weer aan de kant.